Het regent. En het regent. De hele dag al. Matten de moes was ze graag naar buiten ta, maar het kan niet. Maar de poortjes onder de moezenkop zuchtte taat eruit uit. Het moeske viel hem heel en dal net fleurig. Oh, wat vervelend, mijn jood. Akelige rein, het is net eens even ophouden. Maar het regent maar terug uit de grieze skierenloft. De drippen rinnen bij het rudel. Matten zuchtte naai en zuchtte diep. Hé, daar zakkert wat van het ruud naar onderen. Het had wel 8 poorten. Eén van de poorten klopt op het ruud. Hé, Matten, wat is toch zoer? Als je ons een augurk terugslot. Sikke! Sikke spin! Wat ben ik blij dat ik dat zag. Nou, ik vervel me die, jong. Kom maar gauw in, Sikke. Matten zijn snuitje zucht zuiver fleurig naar de sikke zucht. Hij doet koude door van sikke iepen. Die skoddert de wette dripjes van het lief aan. Ik verveel me nooit, Matten. Oh, ik net als het regent. Ik net als het regent. Nou, ik word je. Stomme rein. Goh. Zullen we een spultje van Matten? Dan verveelt die ik niet meer. Dat wil Matten wel. Maar hokker spultjes zullen ze dwaan. Sikke wittel wat. In de hoeken van de kamer staat een grote doze. Hij togt het ding naar het midden van de kamer. Hartstikke skeren, Matten. Jawel. Wat was er bij die scheren, Sikke? Nou, knippen ze zelfs. Ja, knippen. Ja, nou weet de moes nog niet het verzeld. Sikke kreeg het de dozen en de skirren en maakt het al je gotten in het karton. Hij steekt de 8 poorten terug de gotten heen. Ja, ja, het past. Matten steert er op een noos bij. Ja, nou moet ik nog een rutje theedoek hebben. En alle die goed om in het doosje te dwaan. Ik begreep er niet van. Was toch aardroesje, Sikke? Maar ik ga je het laawasken. Matten vindt het maar een nuiver spultje. Sikke teert de doek dubbel en houdt hem voor de egen. Was de doek even versknoopje, Matten? Oh ja, hoor. Ik mijn niet met jij, hè? Wat voor speltje doen wij, Sikke? Ik ben zo nieuwsgierig als een aap. Ja, nou, ik zit het daar uitlezen. Oh ja. Even geduld. Oh ja? Ja, nou zorg ik niet meer. Nee? Nou, daar zie ik alle je dingen op. Oh ja? Ja, net zo goed verzeld. En die dorst doet dan in het doosje. En dan moet ik vieren en rieden wat het is. Snap je? Oh, zie dat zo. Oh, een lietsbaltje. Mooi dat ik wel in een doosje zitten. Ja, dan moet je het net verrieden verzeld. Dan in de neerderoen. Oh nee, oh, stom. Matten sneupt de kamer terug. Hij vindt een lietsbaltje, een Lego-blokje, een propje papier, een kaai en zijn toskenbressel. Het komt alle get in de dozen. Hoe het spultje van Sikke de Spin en Matten de Moes verder gaat, dat kunnen je me morgen zien. Lekker koesen, ontmoen!